belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De extra meldt vandaag op de website dat vannacht een man is overleden bij de Madero Ocean Club op Mambo Beach. De politie kreeg rond 2 uur 's nachts een melding binnen. Eenmaal ter plaatse troffen de agenten de inmiddels overleden man aan. Iets na 3 uur heeft de politie de man dood verklaard. De recherche en het forensisch team zijn direct een onderzoek gestart naar de zaak. De identiteit van het slachtoffer is bekend, maar eerst moet de familie op de hoogte worden gebracht voordat de politie die bekend maakt. Verder geeft de politie aan dat hij niet kan zeggen of het gaat om een geweldsdelict of een overlijden door andere omstandigheden. De meteorologische dienst van Curaçao heeft vanochtend gewaarschuwd voor zware onweersbuien die de kant van Curaçao opkomen. Er is een verwachtingsanalyse en die toont aan dat zware onweersbuien delen van Curaçao kunnen bedreigen. Daarbij gaat het onder meer om zware regenval en zware windstoten. De meteo raadt iedereen aan de berichten te volgen die de komende periode over de zware onweersbuien zullen worden gegeven. De rechtbank heeft gisteren werkstraffen opgelegd aan 3 agenten. 2 agenten kregen 80 uur werkstraf. De man die de leiding had bij een grondige controle op het Marnixcollege VSBO Cascora is veroordeeld tot een werkstraf van 120 uur. De agenten lieten meer dan 25 leerlingen zich deels ontkleden. Sommigen moesten ook bukken en dit allemaal vanwege een grondige drugscontrole waarvoor onvoldoende basis was. Het feit dat leerlingen zich veilig moeten voelen op school en dat agenten allemaal in uniform deze handelingen verrichten, woog zwaar mee in de strafeis, aldus het Openbaar Ministerie. De rechter heeft gisteren de 23-jarige F. Harts veroordeeld tot 13 jaar gevangenisstraf. Hij is schuldig bevonden aan de moord op Ramon Melendez Requena op 12 oktober 2021 in Terra Cora. Duidelijk is dat de dader geld schuldig was aan het slachtoffer. Dat zou gaan om een bedrag van meer dan 12.000 gulden. Volgens de rechtbank is niet bewezen dat de man met voorbedachte raden naar een afspraak met Melendez Requena ging om hem te vermoorden. Maar wel duidelijk is bewezen dat hij de man heeft omgebracht. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800 035 de jaluna para viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, Aqualectra, seu centro de cliente, está claro para servir na momento que você come a bo. De vakbonden APVO en APB, Doen, SAP, Straf, STG en STSK zijn bezorgd over het feit dat de overheid nog een grote tegemoetkoming moet doen aan de publieke sector, maar dat bedrag niet begroot is. De schuld is hoog en we weten niet hoe reëel het financiële plaatje van de overheid is. De vakbonden zullen de komende tijd meer duidelijkheid van de overheid willen. Belangrijk in ieder geval is dat de vakbonden eisen dat de overheid geen 12,5% doorvoert van korting op de arbeidsvoorwaarden voor ambtenaren. De gevolmachtigde minister van Curaçao in Nederland, Carls Manuel, heeft eerder dit jaar aangifte gedaan bij de politie tegen 3 journalisten. Volgens Carls Manuel hebben de 3 in hun berichtgeving zich grievend en beledigend uitgelaten over hem en zijn familie. Het gaat om blogger Godfried Aden, hoofdredacteur van de knipselkrant Curaçao Nardi Kram en René Zwart van dossier Koninkrijksrelaties. Het Openbaar Ministerie heeft nu bekendgemaakt dat ze geen gehoor zullen geven aan het verzoek van de minister. Dat betekent dat er dus geen zaak tegen de journalisten wordt begonnen. In het kader van Prinsjesdag hebben de Nederlandse ministeries een miljoenennota aangeboden aan het Nederlandse parlement. In de nota van het ministerie van Binnenlandse Zaken is te zien hoe hoog de schuldenlast is die Curaçao heeft aan Nederland.
Er zijn nu in totaal 14 leningen afgesloten. Die leningen zijn in de afgelopen jaren afgesloten en bedragen meer dan 1,5 miljard euro. Met de huidige koers komt dat bijna naar 3,5 miljard Antilliaanse gulden. Het gaat om leningen die moeten worden afbetaald tussen volgend jaar en 2047. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.